Degelijke uitvoering en verantwoorde vormgeving beleefd aanbevelen Biels & Co. Mevrouw Wilgemiddel, met Eline Verhelle. Nee, u kent mij niet, dacht ik. Maar ik woon in de flat onder u, hè? Ja, aangenaam dan maar. Nou, moet u luisteren, mevrouw Wilgemiddel. Ik weet eigenlijk niet precies hoe ik het zeggen moet, hè. Het krijgt zo gauw klikken bedoel ik, maar u hebt sinds een paar dagen een piano, hè? Ja? Nou, begrijpt u mevrouw niet verkeerd, zeg. Die flatjes zijn nou eenmaal een beetje gehoorig en ik heb echt niet het minste bezwaar tegen uw piano, hoor. Eerlijk niet. Als er goed op gespeeld wordt, dan mag ik het heel graag horen zelfs. Maar... ja, hoe moet ik dat nou zeggen? Nou ja, u moet me beloven dat u er hem geen straf voor geeft, mevrouw Wilgemiddel, want dan zou ik me erg ongelukkig voelen. Maar als u niet thuis bent, dan begint dat kleine kereltje van u er even op de keer te gaan, hè? Nee, ik zei, dan begint uw kleine zoontje uw piano even in elkaar te rammelen. Weet u wel, met zijn elleboogjes, denk ik. Zo helemaal met volle kracht, hè? Alsof hij de hamertjes tussen de snaren zit te vlechten, het kereltje. En dat vind ik nou zo zonde van zo'n prachtig instrument. Dat ik denk, ik moet het u toch maar even zeggen, hè? Verstond ik dat u zei dat u geen kinderen hebt? Mevrouw Wilgemiddel. Hé, wat merkwaardig zeg. Maar hebt u dan enig idee wie er gisternacht na 11 zo'n krankzinnig op dat ding zat te rammen? U ramde zelf. Jee, mevrouw Wilgemiddel, maar wat ramde u dan? Oh, ja? Was dat nou dat woltempereerde klavier? Jee, zeg. Speelt u dat dan soms in een setting voor 2 ellebogen? Nee, maar... Hallo, mevrouw Wilgemiddel. Mevrouw Wilgemiddel heeft neergelegd. Mevrouw Wilgemiddel was kennelijk een tikje op de teentjes getrapt. En als de teentjes hetzelfde formaat hebben als de vingertjes, dan is ze behoorlijk kleinzerig, mevrouw Wilgemiddel. En wat is je dank? Kritiek. Goedemorgen. Morgen, meneer Biels. Morgen, is het waar of niet? Het is waar. Voilà, niet te logenen, de feiten. Wie moet het allemaal weer organiseren met zweer en distinctie? De heer Biels. Laat dat heer er maar af. Biels. Ja, of grote oog. Als de heren me nog moeten lijmen, hè, dan is het grote oog in de brand. Daar ben jij de aangewezen man voor, grote oog. Ja, dan ben je weer zo gek en je doet het. En wat krijg je? Kritiek. Stank, voorrang, betutteling, tot op de hoedjes ellende. Die wat? Die hoedjes ellende, op mijn hoofd, hoedje. Je had je hoed op je hoofd. Nee, niet van mij, van de dames Peperplas. Jij? Ja. Wat gek. Krankzinnig. En dan zit ik zelf ook wel even mee in mijn maag, heus hoor. Het is het jubileum van de bond, tenslotte nietwaar. En je staat het JHA Goudnaad Memorial te onthullen. Wie zeg je? Het JHA Goudnaad Memorial, Toon Goudnaad, de stichter van de bond. Ah, met de dames Peperplas hun hoedje op je hoofd. Ja, ga jij me nou ook nog even kwalijk zitten nemen, zeg. Hoe denk je dat ik me voelde? Ik bel Bos niet voor niks op, Kees Bosgraaf. Ik zeg jij het maar. Jij bent de voorzitter. Kan ik met de dames Peperplas hun hoedje op mijn hoofd komen? Ja dan nee. Hij zegt ja alsjeblieft, grote oog. En je wou mij toch niet laten spietsen? Want dat durft hij niet, hè? Dat kan hij niet, hè? Maar kan je zo'n hoedje dan niet gewoon afzetten? Afzetten? Ik kan hem er afslaan misschien. Zat hij vast dan? Vast, hij wil niet. En dan nog. Dan zal ik hem eraf slaan, dat schiet ik ermee op. Nog voor je met je ogen kunt knipperen zit nummer 2 erop. Opstaan, plaatsje vergaan. Nou, dat begrijp ik niet. Ja, Heb je de 2 dan? Ja, ik niet. Zij, de dames Peperplas, die hebben er 2. En die krijg ik dan te logeren. Een logerend hoedje. Plus een logerend roetje, ja. Roetje. Ja, roetje, ja. Wat zou er normaal staan? Roetje. Een hoedje dus, hoedje en roetje, hè. Waarvan een hoedje op het hoofd. En roetje
kaartje? Aan mijn portemonnee, Roetje. Hangt aan mijn portemonnee. Is nog wat speelse. Ik heb 1 keer heb ik met mijn portemonnee laten spelen. Stom natuurlijk. Want sindsdien is hij daar niet meer weg te slaan. Oh, dieren. Haha. Roetje en Hoedje zijn het dieren. Nee. Geen dieren. Nee, integendeel zeg. Het zijn ondieren hoor, die 2. Ah, die katten. Die 2 katten van de dames Peperplas. Ja, waar dacht jij dan dat ik het over had? En die had je te logeren. Een dagje, ja. Wat je dan een dagje noemt. Een eeuw is er een knipoog bij. Ah, de dames moesten een dagje uit. Ja, bij broer Bart op bezoek. En dan doe ik maar of ik dat geloof, hè. Wat? Dat het zo'n hoge oom is, broer Bart, regeringsfunctie, moet zich dag en nacht beschikbaar houden. Zogenaamd, ja, voor de regering. Krijgt opdrachten van justitie, het gevangeniswezen besturen en zo. En dat geloof ik dan maar. Is dat dan niet waar dan? Weet ik veel. Ik heb de man 1 keer ontmoet, met verlof, zo gezegd. Ik weet niet hoor. Volgens mij was het een minder geslaagd proefverlof. Als je iemand de hand gedrukt hebt, dan mis je toch maar zelden je trouwring, nietwaar? Nee. En jij kreeg de katjes? Ja, de katjes, ja, voor een dagje. Ja, nee, wacht nou eens even. Zit er 1 op je hoofd, zei je? Jawel, ja. Dat is dan zo weer zoiets als ik en dieren. Dat gaat niet, dat verstaat elkaar niet. Dat zijn 2 werelden. Nou, zeg maar, als hij op je hoofd gaat zitten, dan mag hij je toch wel? Dan mag hij me wel. Die zijn gek op me, die 2. En ik op hun, eerlijk. Maar waarom moet dat dan meteen zo extreem gaan weer, nietwaar? Ga ik op zijn hoofd zitten? De gedachte komt niet bij me op. Ja, wat een idee, zeg. Ja. En dat had hij niet van zijn eigen, dat idee, nee. Daar werd hij op gebracht. Door wie? Haha, goeie vraag. Morgen, chef. Morgen, Lien. Door wie anders? Morgen of niet soms? Wat is het, chef? Dat het hoedje van... Hoe meent u, chef? Zoals ik zeg, dat het hoedje van... Van papier, chef? Van wat, Pol? Van papier, chef? Oh, had ik een hoedje van papier, Pol? Nou, zo niet. Geen man overboord, chef. Want had u dan geen hoedje meer, chef? Maak er een van bordpapier. 1, 2, 3. Pol, even kalm en tureluurs wordt ervan. Nee, de turelu, dat is tireliers, dacht ik, chef. Hè? Ja, dat is van advocaatje ging op reis, weet u wel. Met zijn hoedje in zijn hand. Tierelieren. Bedoelt u dat, chef? Ja, het zal wel aan mij liggen, hoor, Pol. Maar mijn vraag was alleen maar wie die ellendekat op het idee heeft gebracht op mijn hoofd te gaan zitten, man. Gistermorgen, chef. Maar dat zei ik toch alleen maar schertsenderwijs, chef. Ja. Vanwege dat beest zijn naam. Leuk hoedje voor op uw hoofd. Ja, nou, maar sindsdien is hij er schertsenderwijs toch maar niet meer af geweest, hoor, Pol. Alsof hij het verstaat, chef. Die verstaan alles. Dat zag je toch met neef Eve? Dat verstond hij toch ook? Wat zei die dan? Die zegt hier... Hoi. Goeie, dat weet trouwens, dat zei je helemaal niet, neef. Wanneer niet dan, wanneer dan wel allemaal. Met die kap op mijn hoofd. Oh, dat is ja. Oh, dat is ja, de helle. Die moet ook weer een duit in het zakje doen, hè. Die moet dan nodig weer iets gaan zeggen van, kijk maar uit. Dat hij met zijn staart niet je tanden gaat poetsen. Ja, gewoon een schijntje. Ja, een schijntje, ja. Maar dat beest neemt het serieus. Ik kon voor de rest van de dag mijn mond niet open doen of rang met die stoffer. En die andere poes? Nou, die andere poes, daar had ik geen last van. Die is spelersroetje, hè. Die zeurt op zijn speeltje, ja. Die hangt aan mijn portemonnee. Hoe bedoel je? Nou, wat ik zeg, hier aan mijn achterzak, hè, wil met mijn portemonnee spelen, hè. Dus die hangt de hele dag aan mijn achterzak te bedelen, hè. Wat mij niet stoort. Ach man, dat stinkt je hartstikke tof hoor allemaal. Staart onder je jas uit. Zo'n wolmussie met een staart. Het lijkt wel achtig wel iets van Davy Crockett's BD. Probeer jij het JHA goudnaald. Memorial maar eens te onthullen. Met een tandenborstel in je mond. Wacht eens even. Goudnaad? Ja. Is dat zo'n familie van aardgoudnaad, de beeldhouwer? Dat is een zoon. Dat is een zoon van de oprichter van onze bond, ja. Die hebben dus ook de opdracht gegeven voor dat beeld, hè, in de hal van de bondsbureau. Beeld van zijn vader, de oude Toon Goudnaad. Met zijn 2 honden. Ja, nou, volgens mij was het iets van wie van de 3 hoor. Wil de grootste hond even opstaan? Ja, ik kreeg nou ook niet de indruk dat hij zijn pa opzettelijk geflatteerd heeft, chef. Nou, daar heeft hij dan ook nooit in zijn leven reden voor gehad, hoor, Paul, die jongen. Zeg nou, toch zegt het wel iets van die man dat jullie hem nou nog met zijn 2 honden hebben laten uitbeelden, hè?
Dan moet het toch wel een groot dierenvriend geweest zijn. Ja, nou, een mensenvriend in ieder geval niet hoor, zeg Helle. Want het was wel zo dat hij zonder die 2 honden de straat niet op kon. En of je daar dan uit mag opmaken dat het een groot dierenvriend was, nou weet ik niet, hè? Chef, zou Aard dat beeld daarom... Wat dacht je, Paul? Die heeft daar even een stukje jeugdsentiment op zitten afreageren. Die heeft geen beste herinnering aan pa. Dat was de stichter van jullie bond. Ja, waarom sticht iemand een bond? Om de belangen te bundelen, chef? Juist, Paul, ons liet hij 2 jaar contributie vooruitstorten en hij maar bundelen. Ja, dat is dat roemruchte eerste officiële bondsbesluit nog geweest, zeg. Wat, chef? Om onze stichter te royeren, hè. Dat is toen nog een amendement van pa geweest. Was pa zijn amendement. Een amendement van de oude Pieter. Om met een van bonds wegens een faillissement aan te vragen. Omdat hij dat geld weigerde terug te betalen, de smeerlap. Maar hij was al failliet, bleek. Waardoor de motie Bosgraaf een kans kreeg dus. Kees Bosgraaf, chef? Ja, Kees de pa, Paul. De pa van Kees, de oude Bos. De beroemde motie Oude Bos. Wel aangenomen, maar nooit ten uitvoer gebracht door het bestuur. Hoewel daar nog jarenlang is op aangedrongen. Wat hield het in dan, chef? Om de oude goudnaad vanwege bondswegen een pak slaag te geven, Paul. Maar ja, de honden, hè. En het was zelf aannemer dus. Ja, maar dacht je, geen kleintje ook, zeg. Die man heeft in de 30 jaren hele stadswijken in aanbouw genomen. Ja, verder kwam hij dan niet, hè. Dan ging hij weer failliet. Maar als die man had afgebouwd wat hij in zijn leven in aanbouw heeft genomen, nou, dan aten jij en ik nou droog brood, hè. Ik kan je de bossen nog wijzen. De bossen? Ja, dat was die kwaliteit heipalen die die man gebruikte, hè. Dat was niet uitgewerkt, dat hout. Dat zijn hele oerwouden geworden. Nee, als aannemer was dat een hele grote, hoor. Ja, nee, maar nou begrijp ik waarom Aard dat zei dat. Dat Aard, wat zei wat? Nou, kijk, daar sting ik even bij, hè, dat hij dat beeld van zijn vader stinkt te gieten dan. En toen zei ik, joh, Aard, wat is dat nou voor een soort cement dat jij daarvoor gebruikt? En toen zei hij, ja, ik zal hem vereeuwigen in een broodje van zijn eigen deeg, hoor. Hem, hij, die. En toen lachte hij heel gemeen nogal. Ja, wat dacht je? Dat is een goudnaad. Dat is een echte goudnaad. De man heet Aard. Dus die heeft het aardje naar zijn vaartje. Dat is voor het eerst dat hij kans ziet iets aan die oude te verdienen. Maar dan gaat het ook meteen grof, hoor. Als je weet wat meneer de Bond voor die puinhoop in rekening brengt. Ja, dat was allemaal nogal gênant, chef, met dat beeld. Gênant? Wat? Alles was daar gênant. Hoe die man daarop reageerde meteen al, wat ik aan Bosgraaf te danken had dus, hè. En waarop reageerde? Nou, op die ellende kat in mijn hoofd, mijn hoedje. Ja, man was daar niet over ingelicht, Lien. Nee, de leeën wel. De bondsleeën. Hè, die had Bosgraaf het even gezegd. Mededeling van het bestuur zeiden mensen, Wiels laat zich verontschuldigen voor de kat op zijn hoofd. Dus die gedroegen zich daarna, de leeën. Ja, maar waarom reageerde Aard daar zo fel op eigenlijk, chef? Omdat hij daar een demonstratie in zag, Paul. Hè? Dat was pa's bijnaam in de branche, Toon de Kat. Voel je? Dat was nog een uitvloeisel van die motie Bosgraaf. Hij bofte nog dat de bond toen nog zo klein was, de oude Toon. In welk opzicht? Nou, als je van elk van de 30 leden voor die verjaardag een kat cadeau krijgt en je hebt 2 honden, nou, dan zegen je het bescheiden ledental, hoor. Maar dat schoot die jongen gisteravond natuurlijk meteen in het verkeerde keelgat. Hè. Die was meteen op een geweldje uit. Hè. Die begon meteen zo van, zet af die kat. Jee, en wat zei je? Ik zeg, voor wie zal ik mijn kat afnemen? En Ram. Begon niet te slaan? Nee, met tanden poetsen, die zenuwkat. Dat was een ramp, zeg. Ik kon mijn mond niet open doen of klababberen. Die plumeau in mijn keel. En zo moest ik evenals dat spietsen. Ja, hoe ging dat? Nou, dat ging helemaal niet, hè. Dat was pas onmogelijk, hè. Ik had daar al zo moeite mee gehad met die speech, hè. In welk opzicht? In elk opzicht, hè. Ga jij maar eens plechtig staan praten over de stichter van de bond, hè. De gehoor weet dat het een grote smeerlap uit de branche is geweest, hè. Ja. Nou, dat had ik al zien aankomen dus, hè. Ik zag die koppen al rood worden, paars aanlopen. En ik was staan te zalven. En als er één begint te proesten, is het gebeurd. Noem het dan nog een plechtige onthulling. Dat is de pointe van je wits. Ja, zeg. En hoe heb je dat opgelost? Poëzie. Hoe?
poëzie, gedichten en zo, je weet wel. Op rijm? Poëzie, ja, handig hè. Ja, daar sla je ze dood mee, hè, de leden. Ja, dat kennen ze niet. Daar zijn ze te veel zakenman voor, hè. Dat kennen ze niet wisselen. Daar hebben ze geen verweer tegen, hoor je? Daar worden het hele kleine mannetjes van poëzie. Merkte je het, Pol? Nee, chef. Nee, omdat ik niet praten kon. Nee, wat vreselijk zeg. En toen? Nou, toen stond ik met mijn staart in mijn mond, hè. Dus wat kon ik anders doen? Je handschrift verbeteren, oom Au. Er markeert niks aan mijn handschrift. Hier heb ik dat ding. Hier. Dat kan een kind lezen waarachtig. Nou, had dan een kind genomen, maar niet mijn. Nee, Peep. Heb jij het voorgedragen? Ja, en niet onverdienstelijk, dacht ik zo. Nee, zullen we zeggen. Daar heb ik dan 4 avonden op zitten beulen, zeg. Het is nog zo mooi ook, te hellen. Is dat niet mooi? Ja. Huh? Toe, Ja. lees eens voor. Ja, hier. Wat het dus had kunnen zijn, hè, even stil. De hal van het bondsbureau dus, hè, een beetje plechtig allemaal. En dan zij dus... Waar zich de mens zijn woonstee bouwt, uit gebakken stenen, waar metselman zijn species jouwt, en het machtig smeet aan een. Ja, kunst, nee, ja, nee, dat maakt hij er nou van. Ja. Maar wat staat er? Sta er. Er staat, waar zich de mens zijn wormsteek koudt uit leedgebraden benen, waar menig man zijn feestje bouwt, in het machtig zweet zijn stenen. De helle, eerlijk hoor, waar iedereen bij staat. Alle coupletten raar, couplet 2, hoe vermint je dat ook weer? Ik verming niks, oma Au, ik lees wat er staat. Ja. En er staat, Ja. waar Haagse hein kamelen vist, die dreven in de vijver, en door wiens stoel de adem zist, van Mies, zij kust hem nijver. Ja, van Mies. Zij kust hem nijver. Terwijl er staat, geef weer, er staat, waar hoog zijn kraanpanelen tilt. Waar Haagse hein kamelen vist, eerlijk. Waar hoog zijn kraanpanelen tilt, gedreven door den drijver, al door wiens taal den adem trilt, van bouwmans lust en ijver. Nou ja, goed, er staat bouwman en ik lees Mies, maar wat maakt het voor verschil? Wat maakt het voor verschil? Paul, wat maakt het voor verschil? Nee, dat maakte het wel wat moeilijker te volgen, Eve, joh, knaap. Te volgen, Paul. Men wist nog van zijn gezond niet meer, dat meneer daar stond uit te braken. Feit, chef, ik dacht nog even dat u het op de experimentele toer had gezocht, weet u wel. Maar toen ik u daar zag staan, met uw staart in uw mond... Ja, ik dacht dat ik dood ging, zeg. Ik denk ik sterf of iets van die richting. Couplet 3 aan de beurt. Ik ken het uit mijn hoofd waarachtig. Ik wist wat er komen moest. Noem het maar geen taalgebruik. Hier. Waar hoog rijst op zo menig flat. De rijst staat op in menig flat. Dat staat er niet. Dan moet jij schrijven wat er staat. Dat heb ik, luister dan. Waar hoog rijst op zo menig flat, ontstegen aan den polder, bijkans voorbij aan aardsen wet, rijk aan den hemel zolder. Ja, nee. Hij probeert zich eruit te praten, Olien. Hij staat er nou even improvisorisch te versieren. Ja, Want wat staat er? wat staat er? Er staat, eerlijk, de reis staat op in menig flat, ontwikkeld in den dolder. Ja, dat is de flat, hè, de flat dus, hè. Eén kans voorbij, maar het aardse vet, de vette aannemer komt hier, hè, verrijkt zich aan deze kolder. Ja, Ik denk, waarachtig, hij wordt nog eerlijk op zijn oude dag, oma Au. ik word helemaal niet eerlijk. Dat is flinkdoenerij, dat weet je nooit vooruit. Dat kan de slechtste overkomen, oma Au. Ja, het staat er niet. Als het er nou niet staat. Ik ga toch niet in het aangezicht van de oude Tom Goudnaad staan dichten dat in menig flat de rijst op staat. Nou, dat kan toch een sneer zijn in de richting van die schandalige huren. Dat die mensen die hoge aardappelprijzen niet meer betalen kunnen. Ja, knaap zoekt er te veel achter, chef. Dat is die sterke sociale betrokkenheid van die kerel. Ja, voilà. En is het gek? Oh, is het gek als ik me dan even in mijn eigen staartje versleep? Ja, en toen daaroverheen nog die onthulling, chef. Door wie?
Oh, door een kleine goudnaadje. Oh, een kleine goudnaadje. De kleindochter van onze stichter. Ja, kleine turf van een jaar of 3. Kan het aandoenlijk? Nauwelijks. Nee, maar je staat er wel raar te kijken als ten aanschouwen van enkele honderden brullende aannemers opa zijn hoofd in het laken blijft hangen, hè. En als die 2 zenuwenkatten zich meteen op 3 honden storten, waar ze meteen aan vastplakken. Ja, ik vraag me af waar Aart dat beeld van gegoten heeft, chef. Dat is het recept van zijn papel. Dat was 's mans fabrieksgeheim. Daar boft de bond nog dat ze het in de hal hebben gezet, dat beeld. Daar was de oude toon onbekend. Als het droog is, dan waait het weg. Daar zijn in de 30er jaren hele stadswijken van de man weggewaaid. Weet je dat? Zal een menig poesje gekost hebben, chef. Ja, money altijd, Toon. Procederen, jaren. En probeer dan nog maar eens iets te bewijzen. Als de rechter zich dan ter plekke een oordeel wil gaan vormen, dan liep de man kniehoog door de hei. Die heeft een aardje naar zijn vaartje, hoor. Die... Oh, daar, Rinderman. Breng het aan de brievenwiezel goedemorgen. Piet Verdriet. Ja, die is er, schat. Wil je hem even? Ja, geef maar Kees Kreukel. Dank je weer. Meneer Biels hier, ja, meneer Rinderman. Attent dat u even hebt willen bij. Er is onze mat bekend, zegt u, meneer Rinderman. Wat zegt u? Een proces wegens smaad van de zijde... Meneer, vanwege wie, meneer Rinderman? Van de zijde vanwege de heer Goudnaad. Jazeker. Kan ik u daaromtrent helderheid verschaffen, meneer Rinderman? Kijk, dat is zo. Ja,